Nou, dames en heren, Waterman mensen. Ja. Waterman vrouw. En to de advocaat of de notaris of whoever je bent, dat je hebt achtergekomen dat je client is een criminal, is a good thing. Ik zie dat je hebt geen verdriet hierover. Ik zie dat je wil het geld terug en je wil iedere cent. Dus dames en heren, jullie Waterman mensen is goed, oké? Jullie Waterman mensen, jullie dame, whatever moeilijkheid je had met een huis te vinden of zo, laat me los. Laat me los, omdat het komt goed. Dus als je bent een vrouw dat was op zoek voor een huis, je krijgt een financial help en je krijgt een nieuw start en je krijgt een nieuw huis. Oké, je familie kan je helpen of een familie kan je helpen, oké? Dus sommige van jullie had wel moeilijkheid surrounding een situatie, surrounding een huis. En je krijgt in deze week om te weten dat de moeilijkheid om een huis te zoeken of zo, dat komt goed, oké? Dat hoeft niet. Dus dat is voor jonge mensen en mensen dat was op zoek. Dat is ook voor vrouwen. Nou, dames en heren. There is a notaris of a notaris of a advocaat of iemand dat is in een professional positie. Nou, u moet ik zeggen, mevrouw, ik ben blij dat je hebt geluisterd naar je intuïtie. Nou, u heeft some sort of a legal documents gecreëerd zodra een man kunnen wat geld krijgen. Nou recognize je dat de man, de huis dat de man heeft gezegd is niet voor hem. De man heeft geen niks. Het was de coworker house van de man. Dus jullie vrouw is nou achtergekomen precies wat is gebeurd. Dat de man af de coworker in de coworker house gebouw. De man probeert some sort of a new start voor zichzelf. Gebruik u om some sort of a documents op te stellen. En nou kom je achter dat dat was niet de juiste person en dat de man heeft gelegen en bedrikker. Een heleboel geld is opgelegd en het wordt opgelegd door een waterman. Oké? Deze man heeft de geld in het buitenland gebracht. Dus is zoiets als jullie dame. Deze man komt naar jou naartoe met some sort of a papier, some sort of informatie surrounding a house, een jonge dame. En zegt dat dat jonge dame was de eigenaar van het huis. En je creëert some documents om zijn naam op een huis te zetten. Deze man heeft geld opgenomen aan de huis. En nu kom je achter dat deze man heeft geen eigen. Het is de man coworker house. Dames en heren. Is de man coworker house. De man heeft deze jonge dame een ram of boodschatten. Hij wil een nieuw start met iemand. Een jonge dame. En de waterman ging naar een advocaat. Neem deze dame. Laat deze dame some sort of a document creëren. En laat deze dame even teken voor heel veel geld. Zeg dat een huis was voor haar. En nou mensen recognize. De dame woont daar niet. De dame woont in some sort of apartment ergens. Mensen is nou van op de hoogte dat de man, this was the man lover. Oké? De man houdt van jonge kinderen. Oké? Deze jonge dame wil de man een nieuw start met. Oké? Dus de man, in de tijd van de man was getrouwd, heeft hij een affaire met deze jonge dame. Deze jonge dame is illegal in Nederland. Hoe ze in Nederland terechtgekomen, we weten het niet. Oké? Deze dame is 10, 20 jaar jonger dan deze man. En wat die man deed, dames en heren, want dit is een sick situatie. De man gebruikt de coworker house, de informatie. De man zakt de coworker met haar huis. De man weet dat de coworker is alleen. En dit is hoe, ik laat je even zien, hoe man aat vrouwen. Oké? Er zijn sommige mannen dat wil niet zien dat de andere vrouw doet beter dan ze. Oké? En dit is een van de mannen. Deze man, wat de man heeft gedaan, de man ziet de coworker met de huis en weet je wat hij zegt?
Ja, jullie komen allemaal naar Nederland en krijgen alles. Dames en heren, het is niet waar. Want ik kan het aan jou vertellen. 30 jaar woon ik hier en het was niet makkelijk. Oké? Het was niet makkelijk. Alright? Maar ik heb een doorzetting voor morgen. En ik geloof in mezelf en geloof dat alles wat ik wil bereiken in mijn leven, ik ga daarvoor. Deze man ziet de coworker. Oké? Recognize dat de coworker doet goed voor zichzelf. Ja? Deze man heeft 3, 4 babymothers. Ja? Maar deze man hopt van een vrouw naar een ander. En vraagt de vrouw om bij hem in thuis te komen wonen. De man zit de vrouw informatie en data te koppelen, zodra hij kan het overgeven om een nieuwe start met deze jonge dame te hebben. De man heeft de geld, de man heeft de coworker informatie. Naar iemand, een advocaat, notaris of whatever. En dan de mensen beginnen om te zien, nadat hij heeft de geld, iets klopt hier niet. Oké? En wat mens is nou achtergekomen is dat hij wil een nieuwe start met deze jonge dame, maar hij heeft het geld niet. Dus de man gebruikt de coworker informatie om te switchen, om te geven met deze jonge dame en ze wordt kapot. Oké? Dames en heren, daar zijn mensen dat is emotionally and mentally off. Oké? Oké? Daar zijn sommige mannen dat haat vrouwen. Oké? En jullie vrouwendag, waarom, zit hij rond te lopen en overal? Omdat deze mannen houden van mannen. Oké? Als een man meer dan 3 kinderen moeder heeft, hij houdt van mannen. Oké? Het is nu een onderzoek is gedaan. Het is daar in de publishing in Amerika. Mannen dat hebben meer dan 3 babymothers houden van mannen. Oké? Dus daarom is daar sneaky Dus daarom, wanneer je kan hem niet vinden en hij geeft je een fucking verhaaltje dat je weet klopt niet. Omdat mannen snappen niet dat je kan niet tegen een vrouw liggen. Oké? Een vrouw voelt alles wat je doet. Oké? Maar dames en heren, deze man, wat hij heeft gedaan, is verschrikkelijk. Omdat mensen in authority is nou achter nou gekomen. How devious en wat deze man heeft gedaan. De man vraagt de coworker om samen, als hij kon tijdelijk bij haar blijven. De man zit alles uit de coworkerhuis om hem weg te gooien. De coworker zei, luister nou, ik weet het niet, maar misschien heb je niet gewoond ergens voor 20 jaar. Maar weet je, 20 jaar is heel lang. En ja, ik heb dingen dat ik heb gekookt en ik wil... De man, zo friggin' disrespectful, dames en heren. Hij wil geen tapij, hij wil geen dit. En weet je wie zit alle de vervangen in de coworkerhuis te betalen? De coworker met haar spaargeld, dames en heren. En wat de man deed, is wanneer de coworker zit te slapen, de man had mensen aan haar privé-telefoon. De man had... En wanneer de man was alleen bij de huis, de vrouw ging naar bad, iedere vrijdag nog. En de man springt de vrouw iets en kopie de vrouw identificatie, rijbewijs, alles. Om haar identificatie te switchen met de jong geliefde. Diegene met de HIV. Om een nieuw start te krijgen. Nu, dames en heren, hoe kan je als een persoon dat je bent iemand dat werkt voor jou? Omdat je haat de persoon zo fel. Dames en heren, de man komt in de vrouwhuis en tiert al alles. Haar 2 fiets, de man had het weggehaald. Oh, ik heb de screw nodig om mijn gereedschap te zetten. Wie doet dat? Weet je? Wie vraagt iemand bij ze thuis om te blijven en dan ga je even de personenhuis even overnemen? Wie doet dat? Omdat hij was van plan. Hij was van op de hoogte. Die man weet wat hij zit om te doen, omdat hij heeft geen geld. En hij wil een nieuwe start met een jonge vrouw. Omdat hij kan met deze jonge vrouw alles doet wat hij wil. Omdat deze vrouw zal niet controleren en recognize, hey,
Deze vrouw is een illegal meisje in Nederland. En die man neemt die meisje om. Neem een brief uit de coworker house. De man is weggegaan omdat de man recognized dat hij kon de coworker niet spelen. De man, ja, ik ga bij mijn moeder terug. 1 maand later komt de man terug. Dan zegt hij, ja, ik wil dat mijn zoon hier blijven wonen. Dames en heren, luister nou goed. Je zit iemand om te helpen. De kinderen hebben alle huis. En dat hij wil zijn zoon komen in je huis. En je werkt van het huis. Je zegt nee, dat is niet de afspraak. Dat was wat niet. Jij hebt nergens om te blijven. Je hebt mij gevraagd bij mij om te blijven. En ik heb gezorgd dat jullie en je kinderen kan beneden blijven. Ja? Maar dat was niet genoeg, dames en heren. De man probeerde de vrouw om kapot te maken. Zodra hij kon switch de vrouw identity en informatie. Weet je wat die man heeft gedaan? Hij komt terug. De kinderen was in de huis. Een brief was gestolen. Dat komt van uit de Verenigde Staten. En de man gebruikt deze jonge dame om de geld even te krijgen en teken daarvoor. En nu ook de mensen beginnen om te recognize. Dat is niet zijn coworker. Oké? Dat hij de coworker zit door dingen om even, omdat de coworker was gewoon traumatic geworden. Traumatic, dames en heren. De coworker was gewoon traumatic doorgegeven. Dit is waarom ik heb de post gedaan, dames en heren, especially vrouwen en mannen die alleen wonen. Laat de mensen op straat. Je gaat naar disco, je weet niet wie je brengt in je huis, oké? Je weet niet wat ze slip aan jou in je huis en je hele leven overnemen. Het is gebeurd bij mij, dames en heren. Het is gebeurd bij mij. En het is altijd iemand dat je vertrouwt. Het is either een vriend, een kennis, iemand dat je vertrouwt. En daarom heb ik de post gisteren gestuurd. Dames en heren, wees voorzichtig. Omdat wat deze man heeft gedaan, het is verschrikkelijk. En wanneer ik zeg verschrikkelijk, want nu, een vrouwelijke boodschap, de vrouw gaat nou bij zijn ex, om even alles te vertellen wat deze man heeft gedaan. Oké? Whoever deze man is, deze man heeft een geheim. Omdat nou de geheim is nou boven water gekomen. Oké? Wat de man deed, is zag de coworker met haar huis en alles, haar auto en alles. De man had de vrouw zo gehaat. Daarom, dames en heren, niet iedereen dat lachen met jou zijn vrienden en kennis van jou. De man had al zijn plan omdat hij was uit zijn huwelijk gegaan voor een kleine meisje. Oké? Omdat hij houdt van een kleine meisje. Omdat hij kan een kleine meisje onder controle hebben. En wat de man deed, was de coworker documented information en identity naar een advocaat gebracht. En wat ik snap niet, is dat waarom hebben ze niet de gemeente opgebeld en ze stuur mij de foto en de informatie. Maar ik denk dat het daarna hebben ze gedaan. De man gebruikt de coworker identity en wil het switchen met de liquor prostitute. De illegal alien. De vrouw dat woont hier voor hoeveel jaar, 30 jaar. De man wil switch zijn coworker identity with this young Ramley of boodschap, omdat hun twee willen een nieuwe start. Je hebt geen echt friggin geld. Je hebt niet voor je kinderen goed zorgen. En je wil je eigen coworker even opleggen. Deze geld en neem het naar de buitenlanden om some sort of a new start met deze Ramley of boodschap person om te krijgen. Jesus Christ. Wat ben je mentally disturbed? En nou, een Scorpion gaat nou echt achterkomen wat die man heeft gedaan. Een Scorpion nu komt achter wat die man heeft gedaan. Je eigen kind.
that need the financial help. En dat jij oplicht je coworker. Neemt de geld naar het buitenland en wil een nieuw start met deze Romley of Boodschap person. Zit te liggen en bedrieger. Ja, ik weet niet wie het zit over te praten. Ik kan aan jou vertellen wie deze dame is. Deze dame was een jonge dame toen in de tijd dat je was getrouwd. Dat je maakt deze dame zwanger. Oké? Ken jij nou? En dat ze zegt dat ze had een kind voor jou. En de kind is niet voor jou. Want DNA is niet voor jou. Omdat deze dame slaapt rond met veel mannen. Oké? Deze dame heeft HIV. Oké? Maar this is the person. Dus je plan was de coworker om te vermurder. Om de coworker identificatie. Om deze jonge dame een nieuw start te geven. Samen. En jullie zal move in de coworker house. Want dat is wat je hebt verteld de kinderen. Oh, krijg een huis. Hè? Je krijgt een huis. Jezus Christus. En nou, deze vis, grave of scorpion, nou komt achter de waarheid. Van hoe ver je bent gegaan. Je zit om de mensen te liggen en bedriegen. Over de vrouw. Dat de vrouw doet dit en dat en niet vertel over de young Romley of Boodschatten. Want ze weet allemaal over de young Romley of Boodschatten person. Je probeert je eigen coworker. Dat wil jij helpen. Omdat je bent niet 20 cent van een bagaboela. Oké? Figure out wat ik heb net gezegd. Je bent niet 10 cent van een bagaboela. Oké? Dames en heren, word voorzichtig met wie je omgaat en de mensen dat je zit rond de tafel te eten met. Oké? Deze man of deze meisje in de prostitutie ontmoeten. Oké? Wherever. Oké? Is een man dat houdt van prostitute. Je moet prostitute op weg. Maar die man wil de coworker vermurder, gebruikt de coworker informatie en teken voor geld. Dat geld is naar de buitenland gegaan. Oké? Hij gebruikt de jong kleine dame om de coworker informatie en te teken voor geld. De brief was gestolen uit de huis van een coworker. De brief komt vanuit de Verenigde Staten. Dit is oké. Mensen zijn. Het gebeurt, dames en heren. Here it is. Nou, ik zie dat de Romley of Boodschap person gaat even naar de ex nou om te praten. Omdat ja, ik zie dat de vis, grave of scorpion nou is achtergekomen de leugens en deceptiveness van deze man. De man heeft gelegen en bedrikker omdat hij wil deze jonge dame een nieuw start geven. Hij en deze jonge dame. De man heeft de vrouw geld opgelegd. De brief was naar de coworker house gegaan en de man heeft de brief genomen. Hij gebruikt zijn kinderen en de vrienden de brief te nemen. En laat deze Romley of Boodschap dame heeft getekend voor de brief. And now the advocate recognized that is not the person. That person, deze Romley of Boodschap person work niet voor de man. Nou mensen zitten om te zeggen, de man wil een nieuw start. Dames en heren, de coworker zit in haar huis en de man zegt tegen de coworker. Ja, wanneer ga je een andere plaats zoeken? En de coworker zegt, waarom moet ik aan de plaats gaan zoeken? Jij moet een andere plaats gaan zoeken. Die coworker woont in haar huis voor over 20 jaar, dames en heren. Het is wat ze hebben gedaan. Het is niet de eerste keer. Maar het is de eerste persoon dat zegt wat is gebeurd. En weet je wat het is? Dames en heren, ik heb meegemaakt dat mensen hebben alles om te vertellen, maar weet niet wat is gebeurd. Dames en heren, dames en heren, vrouwen die alleen wonen, blijf alleen over de kerst. Laat niemand in je huis. Oké? Ik word wakker in mijn water zonder geen water. Oké? Een rape drugs duurt 7 uur in je lichaam. 7 uur. En vanaf 11 uur weet ik niet wat is gebeurd met mij. Tot 5 uur. Oké? Het is iets wat gebeurt met mij, dames en heren. En ik ga alle mannen en vrouwen die alleen wonen, wees voorzichtig. Oké? Wees voorzichtig wie
je neemt in je huis en wie je laten slapen in je huis. Dat was wat de post was voor gisteren. Dus nu mensen gaan nou recognize. En een viscreep of scorpion nou willen advocaat om ze uit de problemen om te halen. Omdat deze persoon gaat de beans nou spillen. Deze persoon gaat nou bij de advocaat en zeggen, hey luister nou, ik heb niks van geweten. De man gebruikt en zijn vriendinnetje, jong Romley of boodschap van de vrouw zegt, nee, je krijgt niet haar van mijn huis. Waarom moet ik haar van mijn huis aan jou even gaan overschrijven? We hebben geen relatie. En hij ging, want hij had deze meisje heel lang. Is een man dat gaat in cirkel met ze. Hij recycle mensen, oké? Hij recycle mensen. Dus hij is met één persoon en dan hij ziet een ander, dus hij maakt ruzie met deze en dan moved hij aan verder. En dan zie je een ander en dan begint hij te neuken met die vriendinnetje van dezelfde persoon. En dan zie je een ander vriendinnetje of iemand anders en dan hij recycle vrouw. Maar deze dame, hij kan verbruiken. Hij vertelt deze dame wat hij wil. Deze dame is zoiets als, I have her under control. En de coworker was zoiets als, nee. Nee is nee. Nee, ik wil geen relatie. Nee. Dames en heren. Here it is. Dus de geld wat ze is op zoek is in het buitenland. De man heeft de geld naar het buitenland gebracht. En dat ze kinderen in Nederland hebben het moeilijk. En jij wil een nieuw start met een jonge dame en je eigen kinderen. Krijg geen cent. Geen cent. Dames en heren, there's some sick mensen in this world. En deze man is eentje. Dus een scorpion gaat nou echt achterkomen. Jezus Christus. Je hebt mijn verbruik. Je hebt mijn verbruik en je weet dat ik heb issues. En je kon mij niet financieel helpen. Als scorpion hoger wordt nou geholpen wat de asshole dat je bent. Het geld was gebracht naar de buitenland. En mensen gaan op zoek naar het geld in het buitenland. Dus deze persoon vertelt, oh, jullie krijgen een huis. En hoe ga je een huis krijgen? Dit is iets wat jullie hebben gedaan eerder. Hoeveel mensen, hoeveel eenzaam mensen, of hoeveel mensen in Nederland is vermist en mensen weten niet waar ze zijn. Dit is wat is gebeurd. Ik zei het, hè. Dus mensen gaan nou de waarheid weten. Je eigen coworker. Dat je kon niet iemand anders vanaf de straat even, je eigen coworker. Dat is de haat wat je hebt van je eigen coworker. Omdat je haar moeten je eigen coworker, dat ze doet goed voor haarzelf. Weet je, het is niet dat ze krijgen niks. In Nederland moet je keihard even overkomen alle de obstacles. Maar nee, je wil een coworker, hetzelfde coworker dat betaalt voor jou om een hotel te gaan blijven wanneer je vrouw heeft je buiten de huis gezet, want ze kon je niet meer tekenen. Dames en heren, wees voorzichtig wie, oké? Wees voorzichtig wie je in contact komen. Omdat de vrouw zegt nee. Nou, dames en heren, geef een antwoord. Waarom een vrouw moet haar hele leven werken? Niemand haar helpen. En ze hebben gewoon opgeklimd door hard work. Dat zij moeten een man. En je bent niet Dexter St. Jacques. Of je bent niet Casanova. Oké? En de vrouw moet je haar van de huis. Ben je fucking onvoevoe of zo? Dames en heren, en alle jullie jonge dames en jonge man, dat alleen staan en dat soort van ding. Weet voorzichtig wat je neemt thuis. Oké? Het kan de laatste voor je leven. En het is de kerst nou. Omdat sommige deze mannen hebben geen verblijfplaats. Wees voorzichtig. Wees voorzichtig. Dus ik zie dat deze advocaat nou gaat. Echt, deze advocaat is, of whoever deze persoon is, zij is zoiets als Jezus Christus. Nou, alle geld moet het wel terug. Alle geld.
The advocate now recognized dat die man copy die coworker informatie. Was de coworker. Want wanneer de coworker have no act evidence, is wanneer de coworker en de coworker denkt nee, dat kan niet. Jij moet terug naar je moeder, je kan hier niet blijven. De coworker denkt dit is niet normaal. Toen had de coworker beslist, nee. En toen de coworker neemt haar tijd en puntje van puntje. En dat is wat ik zeg tegen jullie, dames en heren. Luister wanneer mensen praten. Want toen hij zegt, ja, je moet even... toen eerst zegt hij, ja, je moet even met mijn controle. De coworker zegt, nee, ik ga niet met jou trouwen. Waarom? Je bent gewoon hier tijdelijk. Weet je? En dat is het, dames en heren. Wees voorzichtig met de mensen. Weet je, er zijn mensen die lachen en praten met jou, maar je weet echt niet wat is in zijn hart. Nou, ik zie dat de Ramley boodschap de dame gaat richting deze man. Omdat de man ex-vrouw of ex-partner, omdat deze dame wil echt met die ex-vrouw of de ex-partner. Ik zie dat de Fiscary of Scorpion gaat ze ook nou draaien aan een situatie. En ik zie dat deze Fiscary of Scorpion gaat een advocaat in de zaak nemen om uit deze problemen te komen. Ik zie dat ze gaat echt alles gaan spelen bij de advocaat. Want zij is zoiets als nee, ik ga hier niet nee, dat ga ik niet doen. Nee, ik wil hier niet in betrokken. Dus dames en heren, wees voorzichtig. Namaste.